ZVL. Omroep ZVL. We waren aanwezig bij de open dag van Rida Schadeherstel. 2,5 jaar na de al verwoestende brand is er nu een nieuwbouw opgeleverd. Zeker. Wij hebben natuurlijk 2,5 jaar geleden een vervelende situatie meegemaakt dat het pand volledig afbrandde. En ja, daarna hadden we weer een nieuw pand nodig. We zijn 1,5 jaar bezig geweest met de voorbereidingen en een jaar bezig met het neerzetten van het pand zelf. En met het pand wat er nu staat, het gebouw, zijn we echt heel trots op hoe het uiteindelijk geworden is. En we vinden het ook belangrijk dat iedereen daarvan kan genieten en kan zien wat doen we hier nou eigenlijk. Bezoekers konden kijken bij onder andere de spuitcabine, waar ze zelf konden oefenen met het spuiten van een auto. Daarnaast konden ze ook kijken bij het spotten. Anthony vertelt erover. Wat je daar op de achtergrond ziet is inderdaad het spotteren. Dat gaat eigenlijk vooral over het uitdeuken van een auto. Het gedeelte van het plaatwerk zelf moet eerst zo strak mogelijk gemaakt worden. Dat doen we met de hand van een spotterapparaat. Eigenlijk om, je last er een klein puntje op en daarmee trek je de deuk eruit. Dat kunnen mensen hier op dit moment ook proberen om zelf eens te kijken hoe werkt het nou eigenlijk precies. En verder hebben we hier ook een prachtige nieuwe spuitcabine staan die allemaal duurzaam worden verwarmd met water eigenlijk, met behulp van warmtepompen. En daar hebben we wel ook met de bouw heel erg over nagedacht om alles zo duurzaam mogelijk te bouwen. We kunnen hiermee nog vele jaren vooruit. ZVL. Omroep ZVL.